Als je ons ziet in de wedstrijden dit seizoen uit, is het verschil gewoon groot met thuiswedstrijden. En ik vind dat op dit niveau het niet uit mag maken waar je speelt. En als je dan wint van een Feyenoord na een euforische week en in de enige stadsderby van het land win je. Ja, dat, ze zullen nu over Excelsior praten en dat is mooi. Je krijgt heel veel zelfvertrouwen ervan, sowieso. De sportief is natuurlijk heel goed. Dus ja, daar ga ik iedere zaterdag graag naartoe. Goedendag, welkom bij het TV Rijnmond Nieuws. Ook deze zondagmiddag, net als vorige week, beginnen we met het voetbal in het stadion van Excelsior. Maar de thuisploeg een week nadat Feyenoord Ajax nog verpulverde in de Kuip met 6-2. Deze week was alles anders. Feyenoord verloor namelijk op Woudestein van Excelsior. Ondanks een 1-0 voorsprong die vlak na rust ontstond door een goal van Persie, boog Excelsior het helemaal om. En via goals van Messaoud en een wereldgoal van Romy van der Meer wint Excelsior de Rotterdamse derby. Ongekende wilde aan de ene kant en een ongekende teleurstelling aan de andere kant. Het was een bewogen voetbalmiddag in Rotterdam. Zo hebben we vaker gestaan dit seizoen, denk ik. Ja, we zeiden het net in de kleedkamer ook. Het verschil is echt veel te groot. Het is bijna onmogelijk. Maar vandaag hebben we gewoon niet thuisgegeven. Heeft het dan toch ook weer met mindset te maken, één week na Ajax, wat er toen allemaal goed ging? Ging vandaag allemaal? Ja, maar dat telt niet meer. Ik heb ook aangegeven aan de jongens wat vorige week is. Telt niet meer. Je moet er vandaag weer staan, vanaf minuut 1. En alles wat we in het verleden hebben gepresteerd, heeft niks met deze wedstrijd te maken. En dat hebben we niet goed gedaan. Met name de tweede helft in die fase, keuzes die we maken. Ja, dan geef je de 1-1 weg. Ik denk dat we op dat moment daar nooit de bal moeten houden. We moeten de tempo maken, andere kant zoeken, diepte maken. Wat vorige week natuurlijk een aantal keer uitstekend gebeurde. En nu geef je een tegenstander de kans om druk te blijven geven. Maar heel veel uitwedstrijden horen we dit vaker. Hè? En deze woorden zijn er, de kritische woorden. En dat het beter moet. Alleen niemand lijkt het antwoord te hebben hoe het dan beter moet. En dat vind ik wel zorgwekkend. Dit duurt ook eigenlijk veel te lang dit. En wat ik zei, we hebben ook in de kleedkamer tegen elkaar gezegd dat het niet mag. Maar ja, het gebeurt toch iedere keer weer. En hoe we dit om moeten draaien, dat is niet dat je dat zo hebt of zo. Maar... wat ik zeg, het feit is dat het wel moet gaan gebeuren. Wist jij dat je dit in je had? Tuurlijk, geen twijfel. vorige week goede invalbeurt, denk ik. Assist was niet beslissend, maar toch. En trainer riep me en ik zei tegen Michiel, zal ik maar gewoon hetzelfde doen dan? Ik zei, alsjeblieft wel. Dit was beter. Dit was beter inderdaad, ja. Kan ik de eer ook aan mezelf houden. Ik was hartstikke blij. Als je dan wint van een Feyenoord na een euforische week en in de enige stadsderby van het land win je. Ze zullen nu over Excelsior praten en dat is mooi. Excelsior is daarmee de enige regioclub die de volle buit pakt. Want Sparta wist vrijdag opnieuw niet te winnen. De ploeg van trainer Henk Vreese verspeelde tegen FC Volendam een 0-2 voorsprong. En heeft daardoor in 2019 nog geen wedstrijd gewonnen. FC Dordrecht wist knap een 1-3 achterstand tegen Jong Ajax om te buigen in 3-3. Oud-Feyenoorder Jari Schuurman was in zijn debuutwedstrijd meteen belangrijk. Hij scoorde de gelijkmaker. Bij een brand in een flatwoning aan de Zwaluwlaan in Vlaardingen is zondagmiddag een man om het leven gekomen. De brand ontstond kort na 3 uur in de woning op de eerste etage. Bewoners in de flat waarschuwden de brandweer nadat ze op de derde verdieping rook uit het ventilatiesysteem zagen komen. Ook gingen op meerdere verdiepingen brandmelders af. De brandweer vond het slachtoffer in de woning en bracht hem naar buiten. Pogingen om hem te reanimeren mochten niet meer baten. Hij overleed ter plaatse. Het gaat volgens de veiligheidsregio vermoedelijk om de bewoner van het appartement. De brand is ontstaan in de keuken. Hoe dat is gebeurd is nog onduidelijk. Kunt u zeggen waarom u vanavond gekomen bent op deze stille tocht? Voornamelijk omdat het eerst mijn nicht is. En ten tweede dat vrouwengeweld moet stoppen. Dat de vrouwengeweld een of andere manier nu moet stoppen. Ja, de oplossing sowieso te vinden bij de mannen zelf. In de kleedkamer van de voetbalvereniging, van de hockeyvereniging, van de tennisvereniging. Of in het koffiehuis, dat mannen elkaar gaan aanspreken op het gegeven als ze wat horen over vrouwen wat niet door de beugel kan. Daar begint het al. Spreken we elkaar aan. Hogere straffen. Meer aanpak als er aangifte zijn gedaan. Dat soort dingen.
En dan kan je denken aan wanneer signalen komen van ernstige bedreiging dat er ook persoonlijk beveiligd moet worden. En aan de andere kant een keiharde aanpak van de daders. Als je ziet dat er verschillende keren aangifte is gedaan en deze meneer die deze vreselijke daad op zijn geweten heeft nog vrij uit rond liep, dan vraag je je af waar zijn we mee bezig. Humaira, wat ik tegen je wil zeggen is dat ik echt ongelooflijk trots ben op de jonge volwassen vrouw die jij bent geworden. En dat we je vreselijk missen. Maar boven alles, Humaira, ik zal je nooit vergeten. Humaira is niet voor altijd weg. Het is alleen maar van hier naar daar gegaan. En daar zullen we haar met Gods wil weer ontmoeten. En degenen die onrecht plegen, zullen op de dag des oordeels hun verantwoording moeten afleggen. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل. God heeft de mensen lief die kunnen vergeven. Daarom ontstaat er vriendschap op deze wereld. Haat wordt omgezet in vrede. Daar kunnen mensen in de hele wereld mee leven. Dan zou Humaira hier nog zijn. Vrede op aarde, vrede in je land, vrede in je stad, vrede in je dorp, vrede in je straat, vrede in je huis. Vrede in je hart. Dit wens ik ieder groot en klein. Zo zou het voor iedereen moeten zijn. Rust en vrede, Humaira. Goedemiddag meneer, wij zijn van de gemeente Rotterdam. Ja. En wij geven voorlichting over de riolering. Frituurvet en babydoekjes horen niet in je toiletpot thuis. Rotterdam stuurt ambtenaren langs de deur in de Esch om bewoners hiervoor te waarschuwen. Waarom kiezen jullie deze wijk hiervoor uit? Specifiek deze wijk omdat we een aantal meldingen hebben gehad van onze collega's van openbare werken. Met de mededeling dat de riolering regelmatig verstopt. En om dat te verhelpen hebben we specifiek in deze wijk natuurlijk de voorlichtingsactiviteiten uitgezet. Is dat omdat mensen hier veel meer frituur eten dan in de rest van Rotterdam? Dat is een goede vraag. Ik denk niet dat mensen hier speciaal van andere dingen houden of anders koken of iets dergelijks. Maar ik denk dat de mensen in deze specifieke wijk niet zo goed op de hoogte zijn. Frituurvet, dat leek me logisch. En olie leek me ook logisch dat je dat niet in de gootsteen gooit. Maar die billendoekjes of zo, daar staat voor mij ook op dat het door de wc kan. Dus dat mensen zich daarin kunnen vergissen, ja, daar kan ik me wel wat bij voorstellen. Buiten wc-papier kun je niks anders in de wc gooien als je behoefte. Ik snap niet dat mensen dat niet begrijpen. Dat snap ik echt niet. Papier drijft over de parkeerterreinen en dat soort dingen. En ja, dat is niet prettig voor de mensen. Nou, de schatting is dat het ongeveer een paar ton aan euro's kost per jaar voor de gemeente Rotterdam. En dat komt omdat we de riolen moeten schoonmaken, we moeten ze schoonspuiten. Maar we moeten ook gemalen vervangen doordat ze vastlopen of schade ondervinden van vet en doekjes. Ik ben geboren met open rug. Dat houdt in dat het gewoon echt letterlijk open is en daardoor kan ik niet lopen. Een rolstoel of niet, de 17-jarige Job uit Spijkenisse wil zich lekker in het zweet werken. Ja, zeker. Het is gewoon echt actie gewoon. En ik hou van actie. Waar helpt het je bij, sporten? Ja, een beetje. Ja, kon die iets een beetje bijhouden. En gewoon sterker worden ook. En natuurlijk ook sociale contacten ook. Je ziet die jongens gewoon lekker bezig. Het is en sportief. De kracht van de groep is echt fantastisch. Ik krijg heel veel zelfvertrouwen ervan. Sowieso. De sportief is natuurlijk heel goed. Daar ga ik iedere zaterdag graag naartoe. Nou komt er bij de gehandicapte sport wel wat extra's kijken. Daar helpt de Esther Vergeer Foundation een handje bij. Ja, ze ondersteunt met materiaal. Maar ook met organisatie. Dus dat er ook in die regio een hoop georganiseerd wordt waar we zelf niet aan toe komen. Of stel er is iets mis met je rolstoel, dan krijg je een leenrolstoel. En je bent natuurlijk nu in training en Esther Vergeer zelf was een ontzettend goede tennisser. Ja. Met ontzettend veel gouden medailles. Klopt. Heb jij dat ook als droom? Nee. Ik tennis alleen maar voor de lol. Als je wint, ja, allemaal leuk en aardig, maar ja, ik doe het gewoon voor de lol.